Allá en el rancho grande, allá donde vivía, había una rancherita que alegre me decía, te voy a hacer tus calzones como los usa el ranchero, allá en el rancho grande. Emmerhaan, welkom hier in Strukland. Vandaag als februari de 10 2021. Vandaag was het buiten zo maar rakkerschen kalt. Of een mijn rakkerschen, renderschen kalt. Dat is 34 graden met een windschiel, met de wind. En daar willen we hier bij zetten. Vandaag wil ik wat meer dan die pupusas. Die hebben al 1000, 2000 jaar terug aan de Indiërs daar dan Honduras en El Salvador gemerkt. En ik heb met het kleedje nog van mijn lief. En we gaan, door hebben die al 2000 jaar terug gemerkt. En nu wil ik dit van dir merken. Ze moeten zeggen, dat wordt lekker. En ik weet, er zijn zo'n mensen die willen zich niet wat fressen. Da sagen sie, ich will das nicht lecken, oder ich will das nicht schön schmeckt. Weil ich nicht probe, weil ich nicht weiß, nicht? Das sind so viele Menschen, die gehen durch ihr ganzes Leben, die wollen sich nicht was proben. Nein, wann ich mir das dann will, wann das wird lecken, oder wird das so oder so oder so. Viele Menschen, wenn ich alt sind, dann kicken sie drei sein, aber ich wünsche, ich habe das getan, ich wünsche, ich habe das getan. Das nicht. En wij eten merken, wat dat niet lekker dat wij een hanger der aan ter hanger der uit de fresh of aan. Je weet niet wat bij mij is wat er bij de hanger der uit gegaan. Want dat niet gelekt heeft, dat zij komen ter hanger der uit en dan van verder wachten fresh of aan. Zo. Weet weten wat we dat alles broken. Pupusas. Dankzij. Oké, nu wil ik weten wat we er maken gaan. Hier hebben we kornmeel. Maseca, dat is een wat ze brokken zum tamales merken, aber ik leg dat beter wenn met groove is, maar je kan andere brokken zum tortillas merken. Hier heb ik 2 koffel, maseca, kornmeel, daar heb ik 1,5 koffel, bij 2 koffel warm water. Hier hebben we schabelen, we willen refried beans merken, frijoles refritos, en hier hebben we een halve theelepel zout. Daar hebben we 1 eetlepel schmalt, en hier hebben we witten cheese. Mozzarella, je kan zo'n cheesebrokken gewellen. Daar hebben we 1 jalapeno. Daar hebben we goret schweinfleisch dat we brokken zum carne con chile colorado merken. En daar hebben we dat salsa, dat chile colorado salsa. Dat kan je merken, kan je dat gewesen video nummer 46. Wat je dat maar te merken. En die hebben eerst maar die alle soorten gebrokt. Die hebben grains, Hühnerfleisch, Rindfleisch, Fleisch, was immer die haben zu holen gekriegt, das haben die donen. So von der war bloß Schabeln, Cheese, Jalapenos und Chile Colorado. So, Dankeschön. Ein Ding, was ich nicht will sagen, ist, dann nehmen wir das Salz und dann rühren wir das hier im Butter nehmen. Und dann rühren wir das durch, weil das ganz verdächtig ist, weil ihr dann mixt das hier viel besser macht, den Kornmehl. So. Dann rühren wir das so lange, weil die ganz verdächtig ist. En dan is het veel beter om tegen ondermixen. Dankeschön. Oké, dan hebben we dit kornmeel hier. En dan doen we het zaltwater hier neer. En dan hebben we het durchnieren dat het fijne dicht heeft. En dan hier vielleicht een halve theelepel vol schmutz nemen. En dat is het. Dat is alles wat er braucht. Nu gaan we dat durchnieren. En dan zeer fijn dicht merken. Ja, ik weet niet waar het zit, waar we die niet gaan. Sehr fein durchgeknetet. Ja, kijk maar daar, dat soll sehr einfach sein, das versteht irgendwer. Ja, kijk mal, nu hebben we den Degen maar sehr fein down. Nu worden we den toedaken en dan worden we den loten zetten voor ongeveer 15, 20 minuten. En dan zijn we eruit. Nou, in die tijd worden we het even eruit merken. Dankzij. Oké, nu hebben we dat schweinfleisch hier met fijn bruin gebrood. Dan doen we hier de rode salsa neer, de chile colorado. Wordt er nog fijn durchbroden. Kijk maar wat smaak rood dat is. Zo'n salsa wil je immer tussen reinstdoen gaan, dat schandelijk veel weet. Nu wordt het loten goed, durchbroden en dan als dat eruit man deze supposas nemen. Dankzij. Nu kijk maar, nu is dit chile colorado vlees.
right. Zit dat niet smak. Nu gaan we de schobelen eruit maken. En dan het nächste, dan doen we deze schobelen hier durchbroden. Beetje merken, dus frijoles refritos, refried beans. Durchgebrodene schobelen. So, ik weet niet waar het zit, want die is voor zijn. Dankzij. Daar, check hem mal. Dit zijn frijoles refritos. Durchgebrodene schobelen. Nu zijn die eruit. Zum pupusas merken. Dankzij. Oké, daar werden we jullie mal wat wissen, wat we doen. Wir nehmen uns hier ein bisschen fein wegen dich, dann da wir ein bisschen Boltjes merken, dann merken wir ein bisschen fein down, check mal das. Und dann, weil je wel, ich habe die hängen, dann klippe ich dann Butter andocken, dann bakt das nicht so schrecklich an. Ja, das ist ein bisschen Spiel, aber weißt du was, scheint es dort erst einmal ein bisschen extra Arbeit. Ja, check mal dort. Du hast ein bisschen nass hier gemerkt. En nu hebben we hier nog een meer met Chile Colorado. Kijk maar, zo staat. Dat een beetje neer. En einzig gleich de Kaisbeeren, einzig dan niet. Wat je in de eerste met de Indiërs te hebben, is wat neer. Heinenfleisch, Rindfleisch, Schweinfleisch, wat immer ze gerieten kunnen, wat er sterker, de vliegen, vliegen, de kruipen. Dan merk je wat een beetje een bal. Krijgt ze staat, een beetje alle touw. En dan fangen we over aan een doel te trekken. Een beetje dollar. En eenmaal dan, zoals je dan zijn kan, wat ik doe een beetje aandicht, dat is oké. Dan weet je recht je niet op. Dat brok je er een goed voetstel heen, die uitvlogen. Eenmaal een beetje dicht, dus de touwvlekken. Dan kijk maar dat. Met water neer en dan, kijk maar dat. Oh, maar dat schaft maar zo fijn, dat touwvlekken, dat je nog een beetje schuin, kijk maar. Dan ga je in zo'n smak touw. Nu worden de nächste merken. De nächste die wordt bloos. Die worden een beetje met schobelen. Dan hier wordt een beetje woede aan dokken. Kijk maar dat. En dan daar wordt een klein beetje jalapeno snijden. En dan een klein beetje kaas. Kijk maar. En dan wordt een klein beetje schobelen neer. Wat is maar die blijven, is maar dan zo de vierten schobelen neer. Krijg ze staat. En dan merk je dat touw. En wanneer dat zal zitten, zo wat ik nog deeg zijn, dan neem je een type meer deeg en dan vlek je dat erin, want je dat hier nog een beetje schuin. Kijk maar dat. Merk je dat wat een bal, zo staat. Krijg ze staat. En dan met water. Kijk maar dat. Zeer fijn. Dan is die eruit zum bakken. Zo staat waar we die al. Ik wil je nog aanwijzen. Ik weet dat Weikiel zei, ik wil maar ik wil nog eenmaal wijzen dat je nog een beetje schijn. Wat veel zal dik, dus een beetje staat gebruikt, dan is er schrikkelijk veel vlees. Ik wil van nu ik bloos choice. Kijk maar dat, nu ik bloos choice. Den wil we dan bloos van choice maken. En dan doen we er al een beetje touw maken. Kijk maar dat. Zo kraak, dus ganz touw puren. Kijk maar, dit is het lekker, maar zeer fijn. Dan krijg je staat, een bal merken, en dan druk je den plat. Dan is die eruit te bakken. Kijk maar dit, dan met water. Smaak laat merken, zie, dit is van queso fresco, queso mozzarella. Oh ja, dat is zeer fijn. En dan moet ik bloos met tijd nemen, niet voor het stal worden. Ik wil je bloos eenmaal aanwijzen. Oh ja, krijg ze staat. Ja. Dan wordt een beetje met frijoles. En dan een klein beetje kaas. Kijk maar dat. Direct wordt het een beetje fijn aan. En dan doen we er bloos even proeven waar een beetje een bal van te maken. Een ganse bal. Kijk maar. De ganse staat te maken. Zie? Eerst mal dat weet mes krijg ik verdrisselijk, maar nu kijk maar dat. Ik let voet aan dokken. Zeer fijn. Zeer fijn. Zie. Nu is het ook right. Nu hebben we 4 merken en nu hebben we die baken. Ik let het woord zeer fijn doen. See, there you go.
Zo, kijk maar. Dan bakken we die hier. Nu wil de bakken aan bij zien, maar de fijn smaak bruin zijn. En dat willen we eten. Oh, look at that. Er vangt een smaak bruin te lopen. Zo, nu worden aan bij zien en nog fijn bruin bakken. Wat de fijn goed zijn. En dat zijn we eruit. Dankzij. Zo, kijk je dat hier? Want je moet een beetje dichterbij. Oh yes, nu is dat mes krijg eruit te moeten zien. Oké, dan werden we dit moeten smaken. Dus ik kan maar zeggen, we hebben God dankbaar zijn voor wat ons heeft met gezien. Nu werden we de papoesas smaken. We gaan zo met choice en schobelen en met vlees, chili con carne colorado. Kijk, doe een beetje zo'n huid salsa even. Papa, dat met de uwen touw. Dit zit er maar zo smaak. Wauw. Merk je op, dat wordt het niet gelijk worden. Oh, maar mama. Hold me vast, dus ik eet er alle uit. Merk je? Proef nog maar wat neer dan leven. Dankzij. Wauw.